Ja, vaderlandsliefde brengt je heel ver. Het brengt je gewoon naar van waar je komt als Surinamer. En ik ben een echte Surinamer, geboren onder de Surinaamse vlag in 1976. Dus kort na de onafhankelijkheid. Dus dat maakt me helemaal die Surinamer, helemaal verbonden met je grondgebied en de liefde die je hebt. Dus voor mij is vaderlandse liefde daar van waar je komt. En namelijk het grondgebied Suriname. De krachten die je geeft om het land op te bouwen. Het feit dat je, ondanks alle tegenslagen, niet zegt van ik pak in en ik ben weg. En ik kom terug wanneer alles weer goed gaat. Maar je helpt mee die slagen te incasseren om ervoor te zorgen dat het goed komt met het land. Dus dat is voor mij vaderlandse liefde. Nou, eigenlijk vanaf kleins af hoor. Ik hou echt van Suriname. Het was nooit een moment dat ik twijfelde om weg te gaan. Opgegroeid in de jaren 90 als tiener, waarbij iedereen hoort zeggen van ik ga weg, ik ga Suriname verlaten, ik wil niet meer hier wonen. Was het voor iets voor mij van nou, ik ga hier blijven. Ondanks wat ik meemaak, weet je, mensen vroegen, hoe ga je naar de Universiteit van Suriname? Ga naar een andere universiteit, waarom hier? Nee, ik vond het heel prettig om de universiteit te hebben doorlopen en te zeggen van ik ben een product van de Anton de Kom Universiteit. Dus de jaren 90 waren eigenlijk jaren waarbij je echt wel zoiets had van moet je van dit land houden als je ziet dat iedereen zo weggaat. Maar voor mij was het van nee, ik blijf en tot nu toe ben ik er. Toch, er is geen moment dat ik twijfel om te zeggen van ik blijf niet meer hier. Ik ben vastberaden en ik ga gewoon door. En ik weet dat ik mijn oude dagen hier zal doorbrengen als seniorenburger met de wil van de Allerhoogste. Maar tot nu toe voel ik me lekker in Suriname en ik denk sowieso in de toekomst. Laat me dit meegeven. Kijk, Suriname is van ons. Toch? Wie is vijf poten, wie is vijf draaien naar jou, is van ons allen. En we zijn offers die we brengen. Dit gaat zo in 1, 2, 3. Weet je, ik weet dat voor bepaalde mensen het valk tof is. Ze hebben zoals mijn pina echt, zoals mijn hebben echt moeilijk. En natuurlijk voor die mensen is het van ik wil nu een oplossing. En dat snap ik ook. Maar we zijn nu in een herstelfase. En ja, mensen vinden dat het te traag gaat. Ze willen nog sneller, dat het beter moet gaan. Maar ik heb ook tijden meegemaakt. Hele moeilijke tijden als tiener. De jaren 90 was het sap. En het was vreselijk moeilijk. Heel moeilijk. Maar op Sade Watra. We zijn nu in 2021. Wie had gedacht dat op Sade Watra dat is? Op Sade. En we staan er als Surinamers. Dus wanneer je kijkt naar het feit dat we dat hebben meegemaakt. En ja, we wilden het niet meer meemaken. We maken het weer mee. Dan zeg ik nee, Surinamers. Tafit. Want dit land is van ons. Het is van niemand en het is niet van mensen buiten Suriname. Na unu abakondre. Adoti japewetang. Na fui ala. Dus if alles aan wil doen. At de boom, at de positief. Met de offers die we brengen. Dan weet ik zeker dat onze kinderen en onze kleinkinderen een beter Suriname zullen hebben. En dat is waarin ik geloof. En daarom geef ik niet op. En daarom wil ik de Surinamers ook vragen die momenten hebben van twijfel. If je een moment voor twijfel, stop. Luki kondre. Dit is ai, die snap me. En we tango door.